Goedemorgen, ik ben vroeg. De Royal Scotsman vertrekt pas morgenmiddag, dus ik heb nog een hele dag tijd om in Edinburgh rond te lopen. En dan is dit eigenlijk wel een heel goed begin. Het heet The Dome in George Street. Vroeger was het de Royal Bank of Scotland en nu is het een Royal Café-restaurant. Thank you. Edinburgh, de hoofdstad van Schotland, ligt aan zee en is gebouwd op 7 heuvels. Een mens moet zijn klassiekers kennen en vele ervan hangen in de 23 zalen van de National Gallery. Deze Titiaan bijvoorbeeld, nalatenschap van de Duke of Sutherland, maar ook van Gogh, Renoir, Monet, Rembrandt. Van alle grote hangt er wel iets. En dit is mijn persoonlijke favoriet, de eerwaarde heer Walker. Het is een schilderij van Sir Henry Raeburn, die in de 18e eeuw geboren werd in Edinburgh. Hij maakte eigenlijk naam als portretschilder, maar dit is iets totaal anders. Zo'n deftige geestelijke die dan van die sierlijke rondjes maakt op het ijs. Ik zie het kardinaal Daneels nog niet doen, eerlijk gezegd. Proper museum. Er is een oude en een nieuwe stad, met daartussenin een gordel van groen. Als je door Princes Street loopt, heb je aan de ene kant de skyline van de oude stad en aan de andere kant alle mogelijke winkels. Ze noemen het een van de mooiste winkelstraten van Europa. Ooit gehoord van Jenners, het oudste onafhankelijke groot warenhuis ter wereld? Heaven, I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak. Jenners bestaat 166 jaar. Bescheiden begonnen als een kleine winkel op de hoek van Princes Street. Nu 10 etages vol hoeden, schoenen, speelgoed, make-up, binnenhuisinrichting en merkkleding. New York heeft Bloomingdale's. Londen heeft Harrods. En Edinburgh heeft Jenners. Het visitekaartje van Edinburgh is de Castle. Met elke dag hetzelfde ritueel. Why doesn't he shoot at 12 o'clock? That's international time. It would be more normal, no? Well, people say the Scots are keen on looking after our money, but I'd say we don't really believe in waste. We like to look after things. So we shoot at 1 o'clock, 1 shell. If we shot it at 12 o'clock, it would be 12 shells. 12 shells would be more expensive. Yeah. For how long has he been doing this? This Tam Mackay, and he's known as Tam the Gun, the man that fires the gun, he's been doing it for about 25 years. This one doesn't function anymore? No, it's not been fired since 1681. It's a huge one, isn't it? Huge cannon, and a special cannon. From your country. From your country. Present from Mons to the people of Scotland, or to the King of Scotland. And it's been here for a long, long time. Very generous, you know. Yes, very generous. During the Wars of Independence, this castle was held by the English for 18 years. And when the Scots recaptured it in 1314, King Robert the Bruce decided to destroy all the buildings here in the castle. And the idea was that the English could never again hold these buildings or these castles against the Scots. All of the castle here was destroyed apart from this building, which is St Margaret's Chapel. And he kept it here because of the religious connotations and because he was descended indirectly from St Margaret, who was a Queen of Scotland. It's very small. Yeah, and it's still used today for baptisms and for weddings.
very popular for weddings. Yes? Yeah, you can only invite 20 guests. Keeps the cost down. Beneden aan het kasteel begint de toeristische Royal Mile, de grote wandelboulevard van precies 1 mijl. Als je het exclusiever wil, ga dan naar Victoria Street. Daar vind je Mackenzie reistassen, alleen voor kenners. Smells good. De geur van Mackenzie tassen. Ze zijn alleen te koop in Victoria Street, because this is the only shop in the entire world. Yes, very much. Yes. What are they made of? All Italian leather, English brass, German lock and Scottish know-how. That's the trick. That's the trick, yeah. Very individual, built to last, lifetime guarantee, life of the bag. Not my life. Well, no, the life of the bag. Would be perfect for the Royal Scotsman, no? Very much so, yeah. If you can afford the Royal Scotsman, you can afford one of our bags. Yeah. Think about it. Elke vorst wil wel iets nalaten. Sommigen bouwen een burcht, anderen een kasteel, een kerk, een paleis. En Queen Elizabeth heeft ook een paleis laten bouwen. Een paleis op water. Het koninklijke jacht, de Britannia. Bijna een halve eeuw was het jacht symbool van de monarchie, maar ook de meest intieme plek van de koninklijke familie, want de inrichting is helemaal de smaak van de koningin. Sinds 1998 is de boot open voor bezoekers. Tot 2 jaar geleden waren alleen de koninklijke vertrekken geopend voor publiek, nu ook de ruimtes van de mariniers. Bijvoorbeeld de Petty Officers Mess, een ontspanningsruimte met bar. En de Chief Petty Officers Mess, graadje hoger, chicere bar en de drank was beter, schijnt. Wat vat eens af. De ziekenboeg van het schip, met een volledig uitgeruste operatiekamer. Normaal gezien was er altijd een volledige medische staf aanwezig, maar als de koningin kwam, dan bracht ze haar eigen chirurgen mee. Geen ontwerp van de koningin, maar even historisch, koninklijk en luxueus, de Royal Scotsman. Deze exclusieve trein vertrekt in Edinburgh en maakt een grote lus door de Highlands. Het zijn historische rijtuigen uit de jaren 30. Om de reis zo aangenaam mogelijk te houden, mogen er maar 35 passagiers mee. Maar die worden verwend. Proost. This is your cabin. This is my room? Oh, lovely. Your fan operates on a toggle. 1 is on, 2 medium, 3 fast, and 4 is off. You have a personal bathroom? Yes. The outside nozzle on the shower is for pressure and the inside nozzle is for temperature. If there's anything you need, don't hesitate to ask. And I hope you have a most pleasant journey on board the Royal Scotsman. I'm sure I will. Thank you very much. You're welcome. Net op tijd voor die afternoon tea. Wordt alleen maar de eerste dag geserveerd, omdat er nadien telkens uitstappen zijn in de namiddag. Dus we hebben Victoria sponge cake, fruitcake, scones met slagroom of whipped cream, aardbeidjes, zalm, geitenkaas. Oh, en de laatste prosciutto, net op tijd. En een mooi servetje. Smakelijk zeker? A train with a view. I think with guests that we have on board are guests who either travel the world and want something different, or guests who save all their lives for an anniversary or a birthday and come on board and have the luxury for 4 days. Are they very demanding, the guests? No, they're not. No? What is the strangest thing somebody has ever asked you? We have had a guest say that the bubbles were the wrong size in mineral water, then which we did resolve by buying mineral water with the correct size bubbles. You spoil them, your guests. We do. When they're on board, everything is inclusive.
They have breakfast, lunch and dinner on board. In the mornings and afternoons they go on tours. En het eerste uitstapje kondigt zich aan. Whiskyvaten in het landschap. We stappen af voor een distillerij in Elgin. Glengrant is light and fresh. We're using fourth fill bourbon casks, and that gives a very light colour and a dry finish. How come there's so much whiskey in this region? Well, I think that's both historical and geographical. The valley is in an old fault line, so there's lots of natural springs in the area, and we've got very soft water in Speyside, so hence a concentration of whisky distilleries here. Inderdaad, hier volgt de tweede, Chivas Regal. Ze staan al met de drank klaar. De distillerij werkt niet vanavond, maar het is dus proeven en dansen, geloof ik. Intussen is de kok aan een exclusief diner begonnen. De Royal Scotsman wordt het beste restaurant van Engeland genoemd. Tonight's dinner menu is beetroot salad with white radish, truffles. The main course of fillet of beef with pomme fondant, celeriac cream and baby spinach. And for dessert is chocolate soufflé with vanilla ice cream and praline biscuit. De volgende dag rijdt de trein pas echt de Highlands binnen. Ik babbel met de andere gasten en merk dat iedereen zo zijn eigen redenen heeft om deze dure trein te nemen. We're on this train for a honeymoon. We'd thought we'd do something different to the normal holiday, which obviously we can go to the sun and the sea, but we thought we'd travel around Scotland on a beautiful train and have a lovely time. The train trip is kind of to give my husband a chance to see the country, because while he's driving he doesn't really get a chance to see everything. So, and it's just been better than I expected. We told everybody it was a holiday, but the real reason was my father was Scottish and he died many years ago, and when he died he was cremated and his brother scattered his ashes across the Highlands, and it's been a long time since, oh God, I can't say it without crying, since we've seen him, oh God. And so we wanted to come here. Well, my heart's in the Highlands. Dit is het Eilean Donan Castle. Het verhaal wil dat iemand van de Schotse McRae-clan zo'n 100 jaar geleden de ruïnes van het kasteel heropbouwde na een nachtelijk visioen. En toen later de oude plannen teruggevonden werden, bleek elk detail te kloppen. Where the Aberdeen waters flow. Dat is de romantische versie van het verhaal. Maar het past wel bij het kasteel, want het is een heel romantisch kasteel, heel populair en het meest gefotografeerde kasteel van Schotland. En de laatste doet het licht uit. At the break of day. Over the hills and far away. Ik heb 2 dagen op deze trein gezeten en ik ben 2 kilo bijgekomen. Dus ik ga eraf in plakten. Noorden van Schotland en ik zit onder een palmboom. Maar niet voor lang, want in Rossett, vlakbij Edinburgh, wacht de superfast ferry.